Welcome, dames en heren. Het is de month of September. Month of September heeft mee te maken met vuur, energy, de element van vuur. Het is een masculine, een mannelijke maand, dus wees voorzichtig daarop. Ik zie heel veel man in het algemeen, heel veel mannen hebben issues, problemen met zijn bossen, dat soort of issue en problemen. Ik wil best wel zeggen, bedankt voor de terugkomst. Niet vergeten om te delen. En ook niet vergeten om te gaan even kijken naar je eigen zodiac. En dames en heren, september is een zwaar maand. Ik kan niks anders zeggen. Het is zeer zwaar. Dus wees voorzichtig wat je doet, met wie je doet, hoe je bepaalde dingen doet, omdat die ego's staan even stevig in deze maand, oké? Dus we gaan even kijken. In de eerste week hebben wij de energie van de zegwaken. En de zegwaken is over in de beginning van vooruitgang, relocatie, nieuwe start en dat soort van situatie, oké? Dan we hebben een situatie waar je zoekt innerlijke kracht om dus nieuwe start te krijgen. Je zoekt innerlijke kracht om even met anderen te communiceren, te delen dingen, te vooruit gaan. Ik ken een issue, een situatie waar je zit je huis te verkopen of dat soort van ding en daar is moeilijkheid. Je zit te balance out issue en daar is heel veel moeilijkheden. Dus wees voorzichtig. Dan zien wij de energie van de magie komt binnen om dat probleem of issue op te lossen. Heel veel van jullie dat was op zoek naar een nieuwe baan, een nieuwe contract, soms soort van een nieuwe onderneming overeens. Dat wordt gedaan in de derde week en dat is zeer positief. In de tweede week, je hebt de energie van de toren. En de energie van de toren is zeer positief, vanwege dat het brengt een eind tot conflict tussen een groep mensen. Nou, deze groepen mensen, dat was soms soort van grote conflicten. Ik zie hier, geheim is nou boven water gekomen. Heel veel conflicten met een groep mensen. Dit kan groot worden. Het is thuis of het is op de workfloor. Ik zie op de workfloor heel veel vergaderingen, heel veel managers, connecten, mergers, dat soort van ding. Maar check out de business lezen. Maar in een huis of karma en dat soort van ding, een resolution komt binnen. Ik zie de energie van de magie. Breng iets terug waar mensen het proberen een situatie. Zoals als mensen proberen jullie iets niet te krijgen, maar het is zoiets als een energie of nee, de mensen krijgen het best wel, oké? Dus de tweede week is zeer zwaar. En de tweede week is de eind van een groep mensen dat co-create een issue te blokkeren heel veel van jullie om vooruit te gaan in het leven. De derde week, je hebt mee te maken met de vader-energie of een mannelijke energie. Oké, dus mannelijke energie is huge corporation institution. Het is manager, supervisor, vader, broer, iemand dat heeft zijn kracht over jou. En voor sommige van jullie is je partner dat komt tot een eind, omdat ik zie dat sommige van jullie gaat weglopen van deze oneerlijke spelletje dat was creëerd. En mensen gaat stevig in zijn schoenen staan over wat is gebeurd. De derde week, heel veel mannen hebben problemen thuis en op de workfloor. Heel veel problemen met je vrouw. En op de workfloor, in je leven, heel veel conflicts met relatie, met je ouders en dat soort van dingen dat komt op in de derde week. Dus wees voorzichtig, de derde week is een zeer zwaar energie. De vierde week heb je mee te maken met de duivel. En dat is de ego-based mensen dat je moet in contact komen. En deze ego-mensen, het is zoiets als, deze mensen
creëer some sort of a issue, some sort of a blokkades, issues en situatie om jou niet verder uit te gaan en dat komt tot een eind, oké? Omdat nou het is gezien, dus balance komt, een eind komt en je wordt succesvol overkomen de situatie en daar komt een miraculeuze oplossing. Het is zo, het is the universe have moeilijkheid in je weg gezet. En leer je om te vragen voor hulp om deze moeilijkheid op te lossen. En dat heb je in deze maand, oké? Dus wees voorzichtig. Nou, we gaan kijken iedere huis. In de eerste huis, heel veel van jullie willen een nieuwe start voor je kinderen, nieuwe start in het leven, oké? En je zit om te bidden, te hopen om this nieuwe start binnen te komen. Dus je zit in jezelf even na te denken, oh ik wist dat ik krijg een nieuwe start, ik wil een nieuwe baan. Weet je, dat soort van ding. En ga gewoon manifest, omdat september begint de tijd om manifest, oké? In de tweede huis is het huis van je financial status. There was some sort of blokkades die this wordt opgeheven. Ik zie heel veel conflicts met groepen van mensen. Mensen now recognize that there was some sort of oneerlijk situatie that was on the gang. Een groep mensen zitten bekijken en situatie en recognize what was there on the hand. In de derde huis van de environment, daar zijn problemen. Mannen hebben heel veel problemen in de environment in deze maand van september. Sommige van jullie mannen moeten aan jezelf gaan aanwerken. Dat soort van situatie en issue dat komt op voor mannen, weet je. In de vierde huis, family issues, daar is iemand dat creëert heel veel problemen voor je family. En deze persoon krijgt nou straf voor wat hij of zij heeft gedaan. Mensen nou recognize de oneerlijk spelletje dat deze persoon heeft gecreëerd. En daar komt een straf voor iemand dat heeft tegen sommige van jullie familie tegen gewerkt. Dan in de fifth house van vrienden, geheim is uitgekomen over een vriend of een vriendin. En mensen nou recognize, ja, dit moet ik even achter mij verlaten. Dit is geen goede situatie. En dit situatie laat ik achter mij. Heel veel problemen. Sommige van jullie gaat huis verkopen of huis koper. Ik zie een nieuwe contract voor huis kunnen opkomen in de maand van september. Is goed. Sommige van jullie relocatie of dat soort of ding, maar positief. De contract is goed, oké. Nieuwe tijdelijke contract is ook goed, ondernemers en dat soort van ding. Problemen dat je heeft in relatie, dat soort van ding, het wordt opgelost. Sommige van jullie misschien hebben verkering of iemand ontmoeten en een verkering. In de negende huis van buitenland, ik zie dat some sort of onderzoek is nou geplaatst over mensen en mensen vanuit het buitenland. Dus dat is wel. Dus misschien krijgen wij een nieuwe vlucht erin, dat soort van situatie. In de house of reputation, meestal van jullie oude vrouw, goede repetitie, goede terugkoppeling is hier voor jullie oude vrouw. Jullie oude vrouw repetitie dat was beschadigd, wordt genezen. Some sort of a nieuw contract. Ik zie grote mensen, ziekenhuis, grote organisatie. Bekijk nou alle contracten dat was aangemaakt voor mensen dat komen vanuit het buitenland. En kijk aan alle contracten om te zien. Dus ik zie is een soort of dat overheid, instantie, gemeentehuis en dat soort van ding begin nou om te kijken. De double is as if een nieuw team wordt opgezet en ze beginnen nou om te kijken. De double, als er is double van mensen, double van situatie. Dus ik zie dat een nieuwe team, en deze team heeft niks mee te maken met de gemeente, maar werk om te bekijken data en informatie van een afstand. En koppel op mensen samen, oké, om te achter te vinden
Hoe komen mensen met bepaalde data en informatie in een grote institutie, organisatie? Ik ken dat immigratie, naturalisatie, dienst begin om te bekijken. Weet je, het is een situatie waar ik zie, en ik heb vraagteken hierover en ik vind dat de overheid moet hier even goed aan kijken. Hoe kan een buitenlanders kind hier wonen zonder ouders? Ik wil dat de overheid even goed hierover nadenken. Een kind heeft de ouders nodig. Het is hetzelfde dat is gebeurd in de Verenigde Staten. Dat ze neemden de kinderen van Mexico of zo zonder ouders. Nederlands, dit is een vraag dat de minister van Buitenlanden moet even gaan kijken. Een kind heeft zijn ouders nodig. Kind kan niet. Kind dat groeit op zonder de ouders mist zijn pad in het leven. En als niet twee ouders, maar één ouders. We kunnen niet kinderen innemen zonder. Als je doet dat, dat is wanneer je gaat adoptie. Kinderen, dat je gaat adoptie nemen. Dus je neemt de kind en niet de ouders. Maar als je gaat even in de immigratie en naturalisatiedienst. Je kan geen kinderen aannemen zonder de ouders. Dit gaat een probleem creëren in de toekomst, dames en heren. Want dan de kinderen gaat de ouders willen innemen in Nederland. Je weet niet, dat is extra ouders, dat soort van situatie. Dus ik vraag de overheid, omdat dit is grote problemen. Nou lijkt het zo, is oké, we houden het kind hier, maar een kind moet één. Als je kan niet twee ouders, moet één ouders. Omdat je weet niet hoe de kinderen zijn hier terechtgekomen. En wat Nederlandse snapt niet, is dat heel veel kinderen zijn verkocht of door anderen genomen. En zeg maar dat is een kind en het is niet een kind. Dames en heren, ik vraag even Immigratie en Naturalisatiedienst om hier om te bekijken voordat we creëren another disaster. Oké? Dus ik ga even verder. Vraag mijn dienst aan. Als je wil meer informatie daarover. Omdat ik heb zoveel in de laatste koppele jaar. Dat ik heb zoveel onderzoek. Ik kan bestsellers boek schrijven over dingen wat ik heb achtergekomen. En ik vind dat het is niet onze problemen. Het is eerst om te bekijken waarom is de kind, hoe is de kind terechtgekomen in Nederland. Omdat daar is heel veel kind dat is gewoon genomen door een andere persoon en zegt dat is een kind en is niet een kind. En het is de last voor de Nederlandse staat. Oké? We gaan even verder. Dus ik zie Romilly en Boodschatter wil eigenlijk een nieuw start. Nou, het is een kwestie van mensen wil echt some sort of a nieuwe start, maar het is een situatie wat jullie had creëren, some sort of a probleem. Ik zie jullie mensen hebben issue met kinderen en issues voor een nieuwe start voor jezelf. Dus dit is een kwestie, dit is een situatie dat komt best wel op. En het heeft mee te maken met mensen. Dus wees voorzichtig hier aan. Omdat we zien deze situatie is hier om te bekijken. Oké? Dus wees voorzichtig omdat problemen komen op voor jullie Leo. Ram. Oké? Leo's. Je geheim is hier uit. Leo's, je geheim is hier uit. Yes, je geheims. En geheim op een Leo en een maag, wat ze had gedaan, is nou even boven water gekomen. Boodschappen mensen, je wil some sort of a new start. Je wil iemand vanuit het buitenland in het Nederlands brengen, maar het gaat je niet lukken. Een buitenlandse persoon, sommige van jullie boodschappen dat is connected met de buitenlandse persoon, some sort of een eind komt daar aan. Dus wees voorzichtig. Stiermensen, jullie hebben heel veel problemen, heel veel
conflicts. Jullie steermensen hebben heel veel conflicts. Heel veel dingen is even bekijken. Heel veel conflicts voor steermensen. Heel veel issues en problemen voor steermensen. Maak mensen een eind komt to de jaloezie. Dat was heel veel jaloezie. Dat is de energy of the snake, de tweede vrouw. Heel veel jaloezie. En een eind komt naar de jaloezie dat jullie maakmensen hebben. Hou de steenbok vrouw. Ik zie dat je krijgt zeer positief terugkoppelingen. Goed woord is over jou gesproken. Sommige van jullie oude vrouw, je repetitie was beschadigd. En nu het wordt genees vanwege dat mensen recognize dat heel veel mensen have creëerd some sort of a undesirable situatie voor jullie stierbok mensen. Tweelingman, je komt in een clinch, tweelingman. En heel veel problemen met mensen in authority. Tweelingman, het is best wel een moeilijke maand voor jullie tweelingman. En dat is door de mensen dat je in zaak weet of de mensen dat je bent bevrienden met, heb je gebracht in grote problemen. Professional, opgeleide mensen, je krijgt een nieuwe start, verwacht een nieuwe positie op de workfloor of als je gaat best wel een huis verkopen of gescheiden samen een huis kopen met iemand, ja, oké. Weeskal mensen, je hebt problemen met contract, thuis of work, oké. Some sort of an issue. The huisbaas, that sort of a situatie, overheid, institution, weeskal mensen, je hebt dat. Nou, waterman mensen, ik zie jullie waterman mensen, some sort of a contract zitten jullie waterman mensen. Sommige van jullie waterman mensen hebben some sort of a contract of jullie waterman mensen zitten contract te bekijken voor een vrouw. Wie is de vrouw? We weten het niet, maar this can HR, oké? Ja, personeelszaak, oké? This is personeelszaak. Er zitten heel veel contract dat was opgesteld in het verleden. Die zitten even naar onderzoek. Je kan ook overheid werk permit, werk vergunning. Oké. Zit heel veel om een onderzoek te bekijken aan iedereen. Om achter te komen wat precies en wie heeft deze contract allemaal opgesteld. In de huis van de kreef, het zit niet zo goed voor jullie kreefvrouw, voor jullie kreefman. Vrede komt tot de situatie, maar kreefvrouw, daar is some sort of a probleem dat komt op voor jullie kreefvrouw. In de huis van de ochthuis is van de Scorpions. Scorpions, ik zie sommige van jullie Scorpion zoeken long-term stability. Okay, sommige van jullie Scorpion wil some sort of a long-term stability en je staat stevig in je schoenen. Je wil even je innerlijke kracht terugvinden om stevig in je schoenen te staan. Dus we zien dat best wel opkomen voor jullie, oké? Dan in de huis van de vismensen, positive alignment of energy. Vismensen dat hebben door heel veel problemen, some sort of oplossing is hier. Dus vismensen, dit is een goed teken, de teken van onverwacht verrassing, nieuw auto, nieuw sleutel, nieuw huis en iets mee te maken met de sleutel, een corner office, je eigen kantoor, je eigen ondernemen, some sort of a nieuw vergunning is doorgegeven en this is zeer, zeer positief. Wow, so dus dames en heren, het is best wel een zeer positieve alignment of energy. Niet vergeten, het is een vuur, maar de magie is tweelingmensen. We hebben mee te maken met de zon, Pluto, tower momenten. De ster is de zon, maar de communicatie is de sleutel voor deze maand. Communicatie.
Dus we hebben Mercury en Uranus. En de planeet van Mercury en Uranus heeft mee te maken met communicatie, los heel veel problemen, issues op. Oké, dit is een tijd waar de moeilijkheid dat sommige van jullie hebben gedragen met je vader, met de mensen dat hebben ze macht over jou, is nou tot een eind gekomen. Mensen nou zitten bekijken, some sort of a contract dat was gemaakt in het verleden en recognize iets dat was niet boven water en een eind komt daarin. Die recognize that some sort of a contract was creëerd on geen eerlijkheid. En dat komt best wel in. Dus we zien die energie van een eind, transition, met mensen dat gebruiken ze macht in een verkeerde manier. En nou een oplossing is hier in deze tijdslijn. Oké, dus dat is best wel positief. Nummer 44 is de energie van de maand. Het is een situatie waar een cycle komt tot een eind waar mensen gebruiken ze macht in een verkeerde manier. Twee keer de energie van de keizenaar is hier. En de keizenaar is over de macht, de ego, de macht van anderen over jou en een resolutie. Nou, there is some sort of indecisiveness dat komt tot een eind vanwege dat je trekt jezelf hiervan af. En ik zie dat de engel van balance. Oké, dat is 2 keer de engel van balance en 2 keer waar je stapt terug. En doordat de engel van balance komt binnen om jullie te helpen. En dit is wat ik zei tegen mensen. Zit niet in je problemen. Als jij gelooft niet in engel of whatever, roep de universe op en zeg, luister nou, ik heb deze situatie. Ik vraag voor hulp. Oké? Dus het is zeer belangrijk om jullie dat te doen vanwege doordat jullie zitten altijd gewoon in de moeilijkheid en wil niet de universe vragen om divine intervention. Oké? Zo noemen wij dat. Luister nou, ik kan de situatie niet alleen oplossen. Ik vraag om hulp om mij te sturen. Oké? Dan we werken met de fairy en het zegt release the emperor and the world. A cycle is over to een machtige groepen mensen dat creëren some sort of a chaos. Oké, dus Leo's en Ram Zakenman, wees voorzichtig en eind komen hierin. Dus je hebt twee energie, nummer 44, 14. Dat is 5, 4 en 5. 9, 4 en 5 is 9. 9 is die energie van een eind komt binnen. Dus eerst hebben wij release, loslaten. Loslaten. Je man dat creëert macht over jou. En bring it tot een eind. Loslaat de mensen dat creëren macht over jou. Staan stevig in je schoenen. Neem jezelf terug. Oké? Laat mensen niet over jou lopen. Laat mensen weten hoe ver dat je kan. Oké? Laat mensen weten zijn grens. Dus loslaten. Dus je hebt 4. Oké? En dan je hebt geduld. Heel veel geduld is gevraagd. Maar de sleutel van de maand is Mercury, communicatie. Oké? Met communicatie, Uranus komt om jullie te helpen uit some soort van issue problemen te komen. Dames en heren, ik wens je een fijne maand. Namaste. Niet vergeten om te thumbs up en deel. Namaste.